Deze vrachtauto, dieplader, Scania blauw, zit de bellen achter het stuur, rechterhand, rechteroor. Correct. Hey, vasthouden van een telefoon. Ja, dat klopt. Dat is de reden dat je hier staat. Ja. En dat je daar een bekeuring voor krijgt. Ja, dat dacht ik ook al. Ja, toch? Ja. Oké. 230 euro voor het bellen. Ja. CEB rekent 9 euro mee. En ik wil je met klem vragen om het niet te doen. Want wij draaien speciaal deze actie, omdat het gewoon nog veel te veel gebeurt. Ja, nee, daar heb je gelijk in. Ja, we werken met een camper zodat we goed zicht hebben. We zitten wat hoger. We kunnen daardoor in de personenauto's kijken die ons inhalen. En middels een cameraatje die bovenin de topsleeper bevestigd is, kunnen we in cabines van vrachtauto's kijken. En een beetje verwacht je het net, hè? Nee, dat ook niet, inderdaad. Het is natuurlijk een onopvallend voertuig. Ja, dat klopt. Oranje Scania zit te bellen. Telefoon in zijn rechterhand aan zijn rechteroor. Gaat even om bellen. Ja, ik zag het. In ieder geval, u hield een telefoon tegen het oor. Maar hij Vries doet het vanmorgen niet meer. Ach jee, nou dan komt er net ons tegen. Ja, Ja. Wij hebben sterk de indruk dat er erg veel afleiding in het verkeer plaatsvindt. Ja, we zien rondom het knooppunt Jouren regelmatig verkeersongevallen voorkomen. Ja, we zien erbij dat er toch wel regelmatig op stilstaand verkeer ingereden wordt. Ja, afleiding kan natuurlijk een oorzaak zijn en daarom controleren wij op afleiding in het verkeer. Je vergeeft het jezelf nooit dat je daar achter op de stilstaande auto rijdt. Wij doen dan ook met klem een beroep op de automobilisten. Zeker rondom knooppunt Jouren. Denk aan je snelheid, hou afstand en laat je vooral niet afleiden.